Wij mogen spelletjes doen en eten. En wat voor spelletjes mogen jullie doen dan? Nou, of zo wisselen van plein. En hier binnen zit ook een plein. Een sportieve dag voor de leerlingen van de Bouwstien en het pompenpletje van de Westerrijn. Maar ook hoor vieren ze de Koningsspelen met zijn 450 leerlingen. Om de 12 kwam hinnen wie er een soort activiteiten voor de baan. We hebben voor de jongeren en voor de oudere kinderen hebben een heel programma samengesteld. De jongere kinderen die zijn nu lekker aan het springen op het springkussen achter mij. Maar we hebben ook een stormbaan daar waar de kinderen lekker mee aan de slag kunnen. Ook voor de oudere kinderen hebben we allemaal clinics en workshops bedacht. Ze gaan korfballen, ze gaan skileren. Je kunt het zo gek niet bedenken. We gaan zelfs naar Kollemenzwaag voor de Vrodrun. Dus alle kinderen zijn lekker in beweging vandaag. Eigenlijk zoals het hoort op de Koningsspelen. De eerste ronde doen we skileren, dus nou. De tweede ronde doen we turnen. En de derde ronde doen we dansen. Er zit er ook wat sporten bij waarvan je denken van nou, dat vinden we toch wel heel leuk. Ja, ik vind turnen wel leuk. Ik ga het nog nooit doen, maar het lijkt me best wel een leuke sport. Ook weer zo mooi. Ze komen allemaal in het oranje binnen. Iedereen, ook ouders, ook de collega's zijn allemaal mooi in het oranje. Dus dat zorgt voor zo'n heerlijke sfeer. Het zonnetje schijnt ook nog. Dus ja, we hebben daar allemaal enorm veel zin in.